Pietro. Yes, go. Kijk, dat is het. Terug, onder de troep is Terug, terug. Ketons, ketons. Sta. Hele grote broertje. Die kan ook wel een beetje springen. Blijven staan. Kijk, goed zo. Oké, probeer te blijven staan. Blijven staan, ook in de bocht. Oké, en weer staan. Chichi, ketons, ketons. Ja, goed zo. Bon. Fatma Dozma. Spraak, Blam. Kijk mannen, wij hebben dus geen dames bij dit kind. Nee, nou dan hebben ze mannen en dames. Dan gaan ze direct fietsen. Deze heuvels, kijk, de trappers staan zo. Als je links bent doe je het zo, en je rechts. Zo. Doe het nou niet zo. Karangay mama cek anak karangay itu tuh. We zijn er aangevallen. Hey, blijf even staan, dan moet je er even door, hè. Oké, rij maar met je mee. Beren, ayah ya. Achteruit lopen, Jos. Ga die kant op.
lekker Shahid. Goed zo jongen. Tevfik Batur. Iştıra çek ıştıra. Iştıra balam. Helemaal niet zo goed. Ja, zonder al even. Oké, we gaan een slakkenreis doen. Nou, een slakkenreis. Wie weet wat een slakkenreis is? Ja, je moet ook de pion niet zijn. Je mag helemaal recht rijden. Zo. Je moet niet te zwaar lopen. Maar gewoon recht rijden. Nou, dan gaat het erom dat je er zo lang over doet. Laat die mensen lekker wachten daar aan. Dus des te later ga je naar bed toe natuurlijk. Dus je moet gewoon eigenlijk zo meteen blijven staan. Maar een voetje aan de grond, dan ben je klaar, hè? Dan is het gebeurd, weet je. Dan mag je dus je spullen inleveren bij de groene container. Je helm aan opgeven. Die mooie blauwe pet in een bak gooien die er al staan. Handschoenen inleveren bij Arnold. En in de limonade staat er in de kantine als het goed is. Ja, ik ken het niet. Dus dat zal wel staan. Dus goed opletten, als je klaar bent, dan ga je daar naartoe. Maar als je gewonnen hebt, dan mag je bij Juri gaan staan. Ja, 1, 2, yes, kom maar. Blijf staan, hè, blijf staan, hallo, blijf staan, blijf staan, blijf staan. Nee, je moet blijven staan. Mogen alle winnaars even daar. Oké, ja, verloren, ja, mag je daar naartoe. Oké. Hij moet nog, hè? Hij moet nog. Hij moet nog. Heb je fiets draaien hier al? Ja, hij moet nog, hè? Hij gaat straks voor zijn beurt. Heb je fiets draaien? Moet wel eerlijk zijn, hè jongens? Oké, kijk. Oké, goede voet weer op de trappen. Als ik ja zeg, moet je die kant op gaan, hè? Hand aan het stuur. Want daar ben je aan de beurt, hè? Ja? 1, 2, ja, kom maar. Rustig aan, hè? Rustig aan. Maar zo lang mogelijk blijven hangen. Ja, ik kan alleen niet halen. Oké, ja, we gaan voor je. Jij mag weer daar naartoe. Blijf hangen, hè?